gooien goed. Ja, en die helpen Wacht even, ik moet even mijn haarschoen doen. Moet ik mijn vriendje bij deze bocht aan Ja. tooien? Ja, die moet aan. Ja, die moet doen dan. Nee. Natuurlijk. Die zitten nu tussen de benen. Dat is niet de bedoeling, hè? Dat is wel een beetje donker. Kreeg je terug. Ja. Wat vader ik dan maar. Hoe rond je bezorging. Zo. Die helpen ons wel aan doen, hè? Ja. Moet je heel even aan doen. Dat is niet gedaan, dat is wel doe de laatste. Die is echt leuk. Ik ben benieuwd wat die andere hebben. Ja, die stingen bij Maartje aan de deur. Wem zijn die aan het ontgroenen? Mariska. Mariska. Ja, maar het is gewoon lekker een postrood. Stongen die bij mij aan de deur? Mhm. Oh, dat vind ik oneerlijk. Nou. Ik heb niet zoveel groene kleren, dus dat is wel. Nee, groen is niet de allermakkelijkste kleur. Ja, dat is hup, jong. Ja, wat dat is hup jong. Zup, jong, groen, zie je toch? Toch, jong? Ja, toch, jong? Dan zit ze weer met een help tussen die been. Ja, nou wel. Er zitten wel knuipen aan. Hè? Hé, we hadden helpen, want dan moet ze erover gaan. Nou, de borstgebroken toch? Wim, duidt hem even toeknopen. Ja, het werd er niet beter op. Nee. Wie langzaam? Kijk, helemaal dit Ja. Oh, aan het zien. Oh, groene fiets! Nou, iets zo meteen. Ja, is koud. Jawel! Laat maar Dankjewel. Goed, succes!